na 2005. Paso na 2005, Raad van Advies aduna conselho claro e raspa riba e parte di LAFT. E toch governo e tempo aí, pero também parlamentário não é tempo aí a decidir de raça diferente. Não a decidir de vai contra o conselho de Raad van Advies. E toch, me é necessário para explicar isso aqui, pôr em contexto agora aqui, do quadro de Rijkswet. E mais ainda, que o senhor Mike Eyman, durante uma reunião pública, tem essa sala aqui a referir na cambio na carceira assim, na 2018 e 2019, a respeito do LAFT. Ora, nós lemos o Conselho, senhora Presidente, de 24 de junho de 2015, que o Raad van Advies aduna, e kenmerkta RVA 9-5, na aduna conselho de alrededor de 5 páginas riba a lei de supervisão financeira. Então, me quero toch lezer algum de parte aqui, sobre em minha introdução me explica a importância de Raad van Advies, entre outros, nanta percurar para salvaguardar e para nos democracia e nos constituição guarda respeitar. Então, tem um conselho extenso aqui de 5 páginas, riba praticamente toda página não a constatar que a lei que foi apresentada em 2005 está anticonstitucional. Então, me também leça algum de frases que tem dentro do conselho aqui. De problematiek is van constitutionele aard en betreft onder meer de relatie tussen het statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden en wetten in formele zin van de landen Aruba en Nederland en de verhouding tussen de staatsregeling van Aruba en lagere wetgeving. Geconstateerd werd bovendien dat gezien de overige wetgevingsproces en de overeengekomen inwerkingtreding van de onderhavige voorstellen de facto de Raad 2 weken zou zijn gegund voor het uitbrengen van hun advies. De Raad heeft derhalve gemeende minister-president vroegtijdig op 1 juli 2015 in tempo E, Sir Mike Eyman tot de minister-president, op de hoogte te moeten stellen van het feit dat hij verwacht niet binnen de termijn te kunnen adviseren, waarbij tevens is aangegeven dat hij op voorhand niet kan uitsluiten dat er strijdigheid zou zijn met zowel het statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden als mede de staatsregeling van Aruba. Essa é parte, senhora Presidente, pero tem hopi mais. Me quer ler outro. Na 3.12 advies aqui. Raad constateert. Gebleken is dat de staatsrechtelijke bezwaren tegen de onderhavige voorstellen vooral voortvloeien uit het feit dat de verkeerde rechtsgrond is gekozen. De Raad heeft geconstateerd, Antoquinang, senhora Presidente, me quer dizer para o pueblo aqui, que full lista de puntos que tamina nos Constituição Raad van Advies te señalar.